sta je op, schrijft haastig neer wat al bijna wil verdwijnen. Gedrukte letters laat ik weer kijken, maar met mijn warme mond kan ik niet spreken. Mijn hete hand uit dit papier niet steken. Wat kan ik doen? Ik ben de vogel in mijn borst, die zingen kan als hij zijn kleed in plokken losrukt en het eet. Maar roze vloeit het uit over de Rio. Ach, wat groeit het leven goed, als het niet van mensen moet. Het liefste kan onmogelijk versimpeld. Geef mij een beeld van vlezig steen, dat met mijn rimpeling verrimpelt.